Hallo allemaal, welkom bij alweer les 4 van Leren Sminken stap voor stap. Mijn naam is Marielle Heuft en in deze les gaan we glitters behandelen. Glitters zorgen dat je design echt overal uitspringt. Dus de finishing touch is eigenlijk heel belangrijk bij je design. Je hebt verschillende soorten glitters. Ik ga ze allemaal voor je laten zien. Allereerst hier zo een designtje opgezet. Gaan we een puffflesje van Chameleon laten zien. Dat zijn losse glittertjes, die puff je eigenlijk op je design. En dan ben je vrij snel klaar voor een heel mooi effect. En dat is heel handig als je een lange rij met mensen hebt. Omdat mijn sminkje al vrij droog is, omdat ik hem natuurlijk eerder heb opgezet, spreek ik hem even een beetje nat. Gewoon met watersprayetje. Doe dat heel voorzichtig en van ver, want anders loopt je werk door en dat is zonde. Zo, dan pak ik die sparkeltjes, de puffflesje, en vanaf een afstandje laat je het zo op je werk neerdalen. En je ziet hoe dat mooi glimt. Dat is eigenlijk het effect van het puffflesje. Dan hebben we nog andere losse glitters. Van mijn make-up studio gebruik ik die. Die zitten in deze potjes. En die breng je aan met een penseeltje. Daarvoor heb ik deze vlinder vast opgezet. Maak het penseeltje een klein beetje nat, zodat die glitters er mooi in blijven kleven. En dan ga je eigenlijk gewoon met glitters de boel weer opvullen. Dat geeft een geweldig mooi effect op je werk. Hele mooie fijne glittertjes. En je ziet, het maakt het gewoon echt helemaal af. De kleurtje wil ik er ook nog even bij hebben. Zodat mijn vlinder echt sparkelt. Dat is dus ook een manier om je glitters aan te brengen. Zie je? Dan hebben we ook nog glitter gel. En dat is mooi om randjes en outliningen te doen. Ik heb er hier twee liggen, gouden en goud en zilver door elkaar van Chameleon. En voor het design wat ik hier heb, een tribal, gebruik ik de goud en zilver door elkaar. Er zit een handig tutje aan. Test dat eerst eventjes op de muis, of hij netjes vol zit, anders krijg je ineens dat het eruit spuit en dat wil je niet. En dan ga je gewoon langs je design. Trek je wat lijntjes, zodat het er lekker uitspringt. Je ziet wat een geweldig effect dat geeft. Nou kan je dat natuurlijk ook nog bij je vlinder verder doen. Puntjes. Of langs het volsprietje. Maakt je werk gewoon helemaal af. En wat we dan ook nog hebben, dat is Shiny Effect van Make-up Studio. En dat is eigenlijk om een soort basislaagje aan te brengen. Die gebruik ik ook echt alleen voor de basis. En dan
Het makkelijkste is om een soort papje te maken met wat water. En dan kan je daar een prachtige, bijvoorbeeld een oogschaduw voor een eidezijn en ondergrond mee maken. Dat doe ik even op het lege plekje van mijn arm. Zo zie je wat een. Kijk, dat is een ondergrond die echt lekker bling-bling geeft. Het meeste sminkwerk valt in staat met glitters. Ik zou zeggen, ga naar de website van www.sminkengreen.nl. Bestel deze artikelen. En ga oefenen, oefenen, oefenen. Ik wens jullie heel veel sminkplezier. En tot de volgende keer. Dag!